Mijn laatste album, wanneer is die uitgekomen? Dat is volgens mij de tijd die vliegt. Ik denk dat het september afgelopen jaar niet, maar het jaar ervoor geweest is. Dus het wordt weer tijd. Maar ja, ik heb een hele hoop mooie liedjes gemaakt. De avond van mijn leven. Is het waar? Ik ben al eenmaal zo. Dadelijk weer een nieuwe, dus dan heb ik er alweer een stuk of 5. Dus dan hebben we al een half album. Dus dan moet ik even doorsleutelen om er een stuk of 11, 12 tracks. Dus dan moet ik nog een stuk of 6 maken. Dus als de fans geluk hebben, dan heb je begin volgend jaar een album. Als het mij ligt wel. Ja. En misschien dit jaar nog wel. Maar dat ligt er maar net aan wat er in me opkomt, hè. En of je genoeg tijd aan jezelf kunt besteden. Dat is ook wel belangrijk natuurlijk. Maar net als deze feestweek ook, voor mij, ja, het kost mij totaal geen energie. Het is hier zo gezellig. Maar hoe verdeel je nou je tijd tussen het schrijven voor anderen en voor jezelf? Ja, dat ligt er maar net aan wat er in me opkomt. Ik kan niet gaan zitten en liedjes schrijven, dat kan ik niet. Ik kan er niet voor gaan zitten. Het zit gewoon, misschien wel tijdens het skiën. Of hier tijdens het après-skiën kan ook nog wel iets ontstaan. Dus dan gaan we nou gewoon wel proberen.